vol. Ja, het is allemaal van. Hectometer 44. We lussen? Nou, ik ga dat even goed bekijken. Het is de afrit naar... het zou op de afrit zijn naar Utrecht. Zeg maar. Ja, er staat verder niks.
zag dat we naar een verkeerde locatie gestuurd werden. De rode stip is wat was doorgegeven en de gele stip is waar we hadden moeten zijn. Als je ziet hoeveel verschillende aanduidingen er zijn, bijvoorbeeld hier op knooppunt Hoevelaken, dan snap je waarom het heel erg belangrijk is om alles door te geven wat je op het hectometerbordje ziet staan. Dus op welke weg u staat, of het links of rechts is, bij welke kilometeraanduiding u staat en heel belangrijk, de letter van de eventuele oprit of afrit. Auto 150. Ja, wij gaan nu naar het Meander. Wat meer aan met 1 slachtoffer. Als je niet zo weg gaat, hè? Blauw langs. Dat we anders tijd om nog voor zonsondergang in Haarlem te zijn? Ja, zonsondergang 5 uur. Ja. En dan begint het blauwe uurtje. Het blauwe uurtje? Ja, dan het blauwe uurtje. Dus als de zon onder is, dan krijg je een soort van het blauwe licht. Dat is het laatste licht wat eigenlijk overblijft. Oké. Dat noemen ze een blauw uurtje. Ja. Een beetje een magisch uurtje. De schemer eigenlijk, maar zo te zeggen. Ja.
sluitertijdopname dan die je maakt. Ja, dat is een heel lang sluiten. Ja. Een vorm van educatie natuurlijk. Ja, het is een beetje van alles, zeg maar. Het is niet zozeer sensatiegericht, het is een beetje van eigenlijk geboren uit de noodzaak om wat te vertellen over wat er gebeurt in het verkeer. En waarom wij bepaalde handelingen doen in het verkeer, zeg maar. Ja, gaandeweg komen er wat dingetjes bij natuurlijk qua uitleg. Het is ook leuk om dingen te vertellen over de hulpverlening. Waarom mensen niet in de spiegel kijken en dat soort dingen. Ja, precies. Ja, dat soort dingen. Ja, dat is gericht op voren, hè? Ja. Ja. Ja, mooi dat je je hobby dan ook zo mee naar je werk kan nemen. Ja. En dus ook eigenlijk weer je werk weer... Nou, het is jarenlang mijn werk geweest ook, dus dat is, ik vind dat wel een hele leuke combinatie nu dan, zeg maar. Ja, dat snap ik. Ja. Dat snap ik. Ja, wij deden dat met het racen altijd ook. Ook een camera aan boord. En dan was dan om je eigen race te kunnen analyseren. Ja, wat voor race? En inderdaad, ja. Wat voor race hebben we het over? Circuitrace, Ja? Zandvoort. Onder andere vaak Assen en België en Duitsland. Ja, dus motorrace. Auto's. Autorace, Ja. oké. Daar doen we wel een cameraatje mee. Ja. Ja, dat is ook heel interessant.